jaar zijn we begonnen. In juni zijn we opgericht. Er zijn veel rescue-organisaties, zoals iedereen wel weet. En die doen echt onwijs goed werk met steriliseren, castreren, opvang, etc. Maar de educatieve kant bleef een beetje onderbelicht. Omdat iedereen zo druk is met het verzorgen van de dieren. Dat er niet voldoende tijd was om langs scholen en zo te gaan. Dus wij hebben gedacht om een boekje uit te brengen. Dat is het eerste boekje, dat is deze. Waarin eigenlijk een verhaaltje wordt verteld over een hond die geadopteerd wordt en die liefdevol opgevangen wordt binnen een familie. En eigenlijk komen alle onderwerpen zoals eten, drinken, de liefde, ook vuurwerk met oud en nieuw. Die komen eigenlijk een beetje aan bod in een verhaal voor kinderen. En in maart hebben we het tweede boekje uitgebracht. Want ook katten is natuurlijk hetzelfde probleem als honden op Aruba. En daar wilden we ook iets over schrijven. Dus de main character, Snoop Doggy, uit het eerste boekje, die krijgt in boekje 2 een kattenvriendje. En ja, deze boekjes die delen wij uit aan alle scholen, alle basisscholen, klas 3 en 4. We proberen ook, als we de boekjes uitdelen, dus eind van deze maand gaan we weer beginnen, om een presentatie te geven als de klas dat leuk vindt of de school dat leuk vindt. Dan nemen we vaak een eigen hondje mee, zodat kinderen dat ook zien. Ze kunnen de chip readen van de hond, ze kunnen hem even knuffelen als ze dat leuk vinden. En we vertellen even in het kort wat we doen en we stellen de kinderen wat vragen. En daarnaast, dus naast de 2 boekjes, hebben we ook een educatiebox. Dat is eigenlijk een beetje gericht op wat jongere kinderen. Die kunnen de Trimerdia's na schoolse opvang of de klasse 1 en 2 kunnen die lenen bij ons voor een week of 2 weken. En dan kunnen kinderen spelenderwijs eigenlijk ook meer leren over het verzorgen van een huisdier. 5 oktober, zaterdag 5 oktober, organiseren we een Kids Fun Walk. En eigenlijk willen we kinderen een beetje kennis laten maken met het onderwerp hond en kat. We hebben voorafgaande aan de walk, dus zo ongeveer 3:30, kunnen kinderen geschminkt worden met een honden- of een kattengezichtje. En om 5:30 begint de wandeling van Eagle Beach Boardwalk naar Embassy Suites en dan omkeren en weer terug. De kinderen krijgen dan ook, als ze geregistreerd zijn, krijgen ze een stempelkaart. En bij elk punt langs de route kunnen ze een stempel ophalen. En bij een volle kaart kunnen ze iets uit de grabbelton halen aan het eind van de wandeling. Er worden ijsjes zijn er, dus water en limonade natuurlijk. Registratiefee is 10 florien. Daarvoor heb je dan de activiteiten, de wandeling en alles komt ten goede voor de stichting. Zodat wij weer wat geld hebben om nog meer boekjes te kunnen drukken, nog meer kinderen de boekjes te kunnen geven.